De Surinaamse luchtvaartmaatschappij heeft gisteren haar jongste Sabakoe in gebruik genomen. Bij de ingebruikname hebben geestelijken uit de christelijke, hindoe- en moslimgemeenschap de inzegening verricht. Het vliegtuig, een Boeing 737-700, draagt de naam District of Brokopondo. Door deze naamgeving koppelde SLM de krachtige dynamiek van dit district aan haar nieuwste aanwinst. Brokopondo is een bruisend district waarin de bewoners potentie en daadkracht hand in hand laten gaan en die vervolgens omzetten in succesvol ondernemerschap. Met die vernoeming van het nieuwe vliegtuig geeft de SLM de richting aan die de nationale carrier opgaat. Dit toestel zal worden ingezet op de regionale routes en biedt plaats aan 120 economy en 8 business class passagiers.